Ik ben Hanna Nathans. Ik ben rabbijn van de gemeente Beit HaGidush. Dat betekent huis van vernieuwing. En de gemeente komt bijeen in deze shul waar we ons nu bevinden. De Uilenburger Shul in Amsterdam. We zijn heel blij dat we van dit gebouw gebruik kunnen maken. Omdat het echt een meerwaarde geeft aan de diensten als je in een echte synagoge bij elkaar kan komen. Nou, ik ben niet Joods opgevoed. Ik ben christelijk opgevoed. Ik ben alleen Joods van vaderskant, oorspronkelijk, maar ik ben tot het Jodendom overgegaan, dus ik ben inmiddels wel volledig Jood. Ik ben altijd wel een onafhankelijke denker geweest. Dus iets waar mij voorgeschreven wordt wat ik moet vinden of geloven, dat past niet heel erg bij mij. Maar ik moet daar mijn eigen mening over kunnen vormen. En daarom pas ik ook zo goed bij deze gemeente. Het heet niet voor niks Huis van Vernieuwing. Dus aan de ene kant voelen we ons heel erg verbonden aan de Joodse traditie en aan de oude vormen en oude Joodse waarden. En tegelijkertijd zeggen we van, we leven in deze maatschappij in het jaar 2013. Daar moeten we ons mee verstaan. Dus er is ook ruimte voor vernieuwing. Er is ook ruimte om dingen anders te doen. We staan een jaar of 20. Zijn opgericht door mensen die zich in het mainstream Jodendom niet zo thuis voelden. Een aantal expats, een aantal mensen die same-sex oriëntatie hadden. En ook andere mensen die zich om andere redenen daar niet geweldig thuis voelden. En die begonnen zijn met diensten te houden in een woonkamer. Onze leden lopen sterk uiteen van volledig seculier naar diep gelovig. En wat mensen dan geloven, dat is aan hunzelf. Het is niet zo dat de gemeente zegt van mensen die hier lid zijn moeten dit of dat geloven. Maar dat is ieders eigen persoonlijke verantwoordelijkheid. En daar hebben we wel discussies over, maar ja, uiteindelijk beslist iedereen zelf wat hij wel of niet gelooft. En gaat het er om van, en hoe ga je daar dan mee om in je dagelijkse leven? In de eerste plaats, we zijn een onafhankelijke gemeente, dus we maken geen deel uit van grote Joodse stromingen. Inclusiviteit en gelijkwaardigheid is heel erg belangrijk voor ons. Dat wil zeggen dat iedereen welkom is, maar ook echt volledig mee kan doen. Het liberale Jodendom in Amsterdam is een hele grote gemeente. Dat is soms een reden waarom mensen zich daar niet thuis voelen. Was 20 jaar geleden nog niet zo verwelkomend naar homo's bijvoorbeeld. Nu overigens is dat veranderd. Maar onlangs zei een van onze gemeenteleden nog tegen mij, maar dit is de enige gemeente waar het echt geen verschil maakt. Een gegeven is bijvoorbeeld op dit moment dat veel Joden gemengd huwen. En in het traditionele Jodendom betekent dat, de Joodse partner kan lid zijn en de niet-Joodse niet. En wij proberen in ieder geval om te zorgen dat het hele gezin zich heel erg welkom voelt. Niet alleen de Joodse partner. En dat we ook daarin inclusief zijn. Dus dat is dus echt van ja, natuurlijk, iedereen wil het liefste dat zijn zoon of dochter met een Joodse partner trouwt. Maar gegeven het feit dat dat niet zo is, moeten wij ons daarmee verstaan. En moeten mensen niet het gevoel hebben dat ze tweede rang zijn, omdat ze toevallig niet Joods zijn. Een hele belangrijke traditie die wij gebroken hebben is het Jodendom kent afstamming via de vrouwelijke lijn. Dus iemand met een Joodse moeder is Joods, maar met een vader niet. Wij hebben als criterium dat iedereen met één Joodse ouder lid kan worden. Dit heeft ook met gelijkwaardigheid te maken. Dus heel veel mensen met een Joodse vader voelen zich Joods.
werden afgewezen door het mainstream jodendom. En wij vinden dat er voor die mensen evenveel plaats moet zijn als voor moeder joden.